is the energy vibration Lezing voor de Tweelingen, Sun, Moon and Rising. Het is de maand van april 2017 en de maand van 2018, mijn excuses. En de maand is gebaseerd op een vuurenergie. De vuurenergie is die energie van de stier, de passie, verandering, verhuizing. Heel veel mensen zitten aan zo'n relatie na te denken. Is dit de relatie dat ik wil? Is dit de relatie dat geeft mij een positive energy, dat soort of thing. En dan ga je even kiezen als je gaat verder of niet verder. En sommige van jullie hebben een situatie dat je hebt mee te maken met een boodschap mensen. En nou je probeert de situatie te beëindigen. En voor sommige van jullie, je komt achter dat de relatie dat je bent in, is gewoon gebaseerd op geld. En dat is het. En nou heb je de tijd om even na te denken als je wil verder in deze relatie. Als we gaan even verder. De maand is de maand van 4 weken. En in deze 4 weken heb je de tijd om even na te denken om een eind naar een situatie met iemand die is van een vuur energy vibration. Dat is een ram, een leeuw of een boodschap mensen. Sommige van jullie gaat even de maand eindigen en gewoon gefocust op werk. Omdat het is overwerk voor jullie, oké? En die energie van de hermit is hier om jou om even jezelf om te vinden. Omdat je komt in de maand jezelf, je voelt jezelf in je veld, oké? En dat is hoe je wil de maand even gedragen. Sommige van jullie gaat even meer in depth in de liefde en dat soort dingen. Maar je gaat even voor jezelf even gaan bekijken. Is dit de relatie wat ik wil? Is this wat ik wil om verder te gaan? Het is een maand van vuur, dus het is een maand van de passie. Dus hier zie je dat je gaat even daarin nadenken. Hier kom je in de maand, in de eerste week, met de energie van je voelt jezelf, je staat trek op in je schoenen, je staat steviger in je schoenen en je voelt jezelf, je weet wie je bent en dat soort of thing. De tweede week gaat je een situatie aankeerten met een dame of met een vrouw. Ik ken ook met een man, omdat het is een algemeen lezing. En dit is een boodschap mensen of een stier of een boodschap of een leeuw of een ram. Oké, in de tweede week. Daar heb je een situatie met. In de derde week krijg je misschien een rekening of moet je geld even aan diegene gaan geven of dat soort dingen van wekens. Wat is daar gespeeld en dat soort dingen. Misschien moet je geld aan datgene gaan geven. Is zoiets als je beëindt een relatie. En misschien het was een huis dat is verkocht of je hebt geld gekregen en dan ga je het aan deze persoon geven. Okay? In de vierde week, je hebt de energie van de 10 van zware, maar het is positief voor jullie, omdat we de licht en leugens en dat soort dingen, dat is gespeeld en tegen jou gewerkt en dat soort dingen. Is zoiets als deze dame, heb je geholpen daaruit. Oké, whatever de situatie is dat is gespeeld, is zoiets als deze dame, heb jou daaruit geholpen. Daarom wil je wel geld aan haar geven. Oké, is zoiets als iemand heeft jou in een situatie gezet en geplaatst en nou deze dame zit geld aan jou nou om te geven, oké? En ze hebben je uit de situatie terug uitgehaald. Als we bekijken de connectie tussen de eerste week en de tweede week heb je mee te maken met innerlijke kracht. Innerlijke kracht dus is best wel goed, omdat wat gebeurt hier is dat je ziet wat is plaats is genomen en sommige van jullie gaat dan aan uitgereikt naar deze dame om te zeggen, dus kan je ex zijn of een ex-vriend of zo en zegt sorry voor wat ik heb gedaan. Ik had niet geweten dat het zal zo ver gekomen en daarom probeer je even met geld een situatie even in balance om te brengen, om vergeven om te krijgen, oké? De middel en de centrum van de maand is dat heel veel mensen gaat
een situatie verlaten. En dit kan dat je hebt een situatie dat je al vast met een ex. En misschien is het een situatie waar huis moet verkocht. Eindelijk is de huis nou verkocht. En je gaat de geld om je ex gaan geven. Of dat zou een situatie. Maar het is zoiets als, weet je. Jij hebt iets tegen deze persoon gedaan. En je probeert deze situatie op te lossen. Dat je kan vooruit gaan in je leven. Derde en laatste week zit je in een relatie, maar je realiseert in de derde en de laatste week, het is zoiets als, deze vrouw is je ex en je hebt een nieuwe vrouw. En deze ex zit aan jou te vertellen, vertrouw die dame niet of vertrouw niet diegene, omdat het is over geld. Oké, het is over geld. En nou, in de derde week, zie je nou dat het is echt dat deze relatie is gewoon gebaseerd op geld. Er is geen liefde. Deze relatie dat je zit nou in is gebaseerd alleen op geld. En het is zoiets als, je ex zat je om te vertellen dat die dame is niet goed en de dame of whoever. Het is gewoon gebaseerd op geld. En nu zie je het vanzelf. Nu zie je wat is gebeurd. Oké? Want het is zoiets voor sommigen van jullie dat je ex was een vuurmensen. En je ex hebt gezien dat de nieuwe partner dat je hebt aangenomen was niet goed voor jou. En ze hebben het aan jou gezegd. En nu zie je de waarheid. Omdat nu zit je echt zoiets als sorry tegen je ex om te zeggen. Je hebt wel gelijk. Want nu zie ik deze situatie. Dus wat je probeert nou om te doen is sorry tegen je ex om te zeggen. En de nieuwe relatie dat je bent in. Even na te denken. Ik wil niet verder, omdat de relatie is niet gebaseerd op liefde, maar alleen op geld. Als we bekijken die energie met de innerlijke kracht en je gaat even verder, dus is wat je zit samen met deze persoon om te zeggen, mijn excuses. Oké, this is a card from mijn excuses. Je zit echt je aan uit te reiken en zeggen, teken je ex, mijn excuses voor wat ik heb gedaan. Weet je, ik heb niet geweten dat het al zo ver had gekomen en dat soort van situatie. Ik had niet geweten dat ik heb gewoon iets gezegd en dan het is zo ver uitgepluizen. Mijn excuses hiervoor. Met die relatie nou, het is zoiets als, dit relatie wil ik beëindigen. Ik heb de waarheid. Ik zie nou de waarheid over mijn relatie. Ik zie nou de waarheid over mijn relatie. En dit relatie wil ik niet. Dus het is voor jullie dat je wil gewoon sorry tegen één persoon zeggen. En de relatie nou, je wil, ik zie de waarheid echt van deze relatie. Ik zie de leugens en alles wat is gebeurd in deze relatie. Ik zie dat dus deze relatie was echt geen relatie. Dat het is gewoon gebaseerd aan liefde. Dus je ziet echt de waarheid van je situatie nou. En je gaat even deze situatie even achter jou zetten. En je zoekt, je neemt de maand om de tijd om even hier te zien wat speelt. En daar, de uitkomst van de maand is de 8 van Pentacles. Dat je gaat even focussen op je werk. En dit is het met jullie tweelingmensen. Als daar is een situatie, een relatiesituatie of situatie in je leven. Je probeert gewoon om te werken om hier uit deze situatie te gaan. Maar dan in de tijd dat je zit te focussen op je werk. Je zit ook om een oplossing aan hoe je gaat uit deze relatie. Want je hebt gezien dat is zoiets als, en dit is wat je krijgt, is zoiets als, je was in een relatie met iemand dat is een vuurenergie en is ken als een boodschappenmensen of een ram of een leeuw. En toen diegene zegt, ja, weet je, nu een relatie, deze persoon is niet te vertrouwen, deze persoon. En nou heb je de waarheid gezien, omdat de 10 in de laatste week van de maand, je gaat de waarheid zien van de relatie dat je in zit. Oké, so de waarheid komt uit van de relatie dat je bent in zit om te zien dat de relatie is alleen gebaseerd op geld. We gaan even verder en we gaan even kijken. Dus
The overall energies and de outcomes is work. En de overall energy is dat jullie hebben besloten om verder te gaan. Je wil uit een situatie. En daarom is de energy van de hermit is hier omdat je zit na te denken om hoe ga je jezelf uit een situatie even gaan nemen. Nou, we gaan even de liefde voor de dames. Even gaan werk eerst voor de dames over de leeftijd van 40. Voor de dames over de leeftijd van 40 hebben die energy vibration van een nieuwe start, een nieuwe positive start, een nieuwe situatie, de eind van een situatie en misschien een nieuwe werkgelegenheid komt voor jullie dames over 40. Voor de mannen over 40 krijg je de energie van de 10. Van een nieuw partner of een nieuw samenwerking relatie met iemand dat is tussen de leeftijd van 25 en 30. En deze persoon is een steermaak of stembokpersoon, oké? Een nieuwe zakelijke relatie of een nieuwe samenwerking. Voor de mensen 18 tot 25 krijg je een nieuwe start met positieve situatie in je leven. Een nieuwe start met positieve mensen, positieve situatie in je leven. En dit is gewoon goed. Een goede werkzaamheid en goede mensen ga je connecteren met op de werk- of studeergebied. Als we kijken, de liefde voor de dames over 40, het is, sommige van jullie gaat even connecten met een scorpionetje of een kreef. En sommige van jullie van een scorpionetje of een kreef. En sommige van jullie gaat zit niet de waarheid te vertellen en je partner gaat daarachter komen. Oké, jullie dames, dat zit in een relatie met andere mensen. Je gaat even, je partner komt achter wie je zijn. En dit is niet leuk, oké? Voor sommigen, je zit dingen om te houden en je hebt echt iets gedaan en je partner komt achter en ik denk niet dat hij wil verder met jou. Hij gaat je verlossen. Hij gaat je echt verlossen. Voor sommigen van jullie, je komt tegen dat je partner is, zegt niet alles. Maar het is meestal dat jullie dames hebben gelegen en bedriegen en je partner komt hierachter. Als je was van plan om te gaan trouwen, ik ga het niet door. Oké, ik ga het niet door omdat want de 10 van staven komt hier uit. En dat betekent dat de leugens en de dingen wat is verteld, diegene gaat niet verder op met jou, oké? Als we kijken met de liefde voor de mannen, jullie mannen komen achter dat je relatie is alleen gebaseerd op geld. En je wil hier deze relatie achter jou zetten. Sommige van jullie, want dit is een algemeen lezen, niet voor iedereen. Voor sommige mensen, je krijgt gewoon steun. Voor sommige mensen kom je tegen andere mensen en dit is zeer positief. Maar voor sommige, de majority van, meestal van jullie mannen, kom achter dat je relatie is alleen gebaseerd op geld en niet op liefde. En je gaat dit wel binnen geëindigd, oké? Voor de mensen 18 tot en met 30, dit is positief. Sommige mensen gaan even samenwonen. Sommige mensen gaan samenleven, contract opzetten. Sommige mensen gaan trouwen. Sommige mensen, maar het is een positive energy. Omdat je gaat even connecteren met de juiste mensen in je leven. En dit is best wel positief, oké? Dus dat is best wel positief, whatever de situatie is. We gaan even verder kijken aan geld. Voor jullie, geld is best wel goed. Omdat, ik ga die kaart wegzetten, het zegt, je moet hier niet meer over geld gaan, omdat je financieel stabiel is best wel goed. Oké? Dus april, geld komt naar je toe en je financieel
stabiel is best wel goed. Oké, dus dit is zeer positief. We gaan even verder, even kijken aan de zodiac energies. En de zodiac energies voor de mensen die is geboren 12 uur 's ochtends en 6 uur 's avonds heb je mee te maken met die energie van de scorpionnetje. En daar speelt de scorpionnetje bij de dames over 40. En de boodschapten mensen spelen hier ook voor de mannen. So voor de dames, je gaat even in aanraking komen met de scorpionnetje of de crave. En voor de mannen gaat je even een situatie met een vuurenergie, dus de boodschapten mensen of een ram of een leeuwpersoon even vergeven, even gaan vragen. Als we gaan even verder, hebben wij de energy vibration van de lunar mensen, dat is de moon mensen, de mensen die dat is geboren 's nachts. En daar hebben wij je eigen energy vibration komt in en de energie van liefde. Dus voor de mensen die is 's nachts geboren, de liefde komt in. Sommige van jullie gaat even optreden met de tweelingmensen of de crave mensen. En de liefde komt binnen, echte liefde komt binnen voor jullie. Maar niet met een relatie dat je bent omgaan met een nieuwe liefde komt in voor jullie. En dit is zeer positief, oké? En de laatste energie dat je heeft, het zegt, wanneer ik focuseer op mijn innerlijke licht, ik zie de world door de lenzen van liefde. Oké, dus wanneer ik focuseer op innerlijke licht, ik zie de world door het licht, het lens van liefde. En dames en heren, ik wil tegen jullie zeggen, ik wens jullie een zeer positieve maand. Namaste, tot de volgende keer.